De conclusies van de Noordelijke Rekenkamer liegen er net om. Steerteleden reageren schokt. Wij besteden miljoenen aan innovatie in de economie. En dan blijkt dus dat eigenlijk niet goed te achterhalen is wat er met die miljoenen gebeurd is. En daarbij is het ook nog zo dat het uiteindelijke resultaat is ook niet goed te bepalen. Er wordt ook het doel wordt ook niet gehaald van bijvoorbeeld meer werkgelegenheid. Opvallend vind is dat het geld toch erg versnipperd gaat. En de Rekenkamer zegt we halen niet al het geld boven tafel. En dat vind ik eigenlijk geen goed signaal. Ik vind eigenlijk wel dat het geld gewoon boven tafel moet komen. En dat er ook gewoon verantwoording afgelegd moet worden. Dat het doel gerealiseerd moet worden. In 8 jaar tijd heeft Greensland, Drenthe en Friesland 200 miljoen euro subsidie stutsen in het ontwikkelen van de kenniseconomie. Bedrijven, instellings, onderwijs. Ze maakt Momeko zwaartje dat het banen opsmiet. Maar dat binder volle minder als verwachten. Blijkbaar, maar dat is een oordeel wat de statenleden, wat de provincie moeten vellen. Blijkbaar zijn we te optimistisch geweest en moeten we onze verwachtingen bijstellen. Of andere, slimmere manieren vinden om toch die resultaten alsnog te halen. Ik giet het te volle yield om in de bestuurlijke drukte, wat werd ten koste giet van de projecten. Er wordt veel geld gestoken, misschien gemiddeld 10% van het totale budget. Dat is toch 20 miljoen in de afgelopen 8 jaar, zeg maar. In het overleg, het aanjagen van projecten enzovoort. En dat gaat toch om het aanjagen van projecten die zelf zo'n kleine 200 miljoen aan provinciale subsidie hebben gevraagd. Ambities moeten bijgesteld worden en de maternij beter en realistischer rapporteerd worden, is het advies van de Rekenkamer.